hebben een nieuwe waterstofauto. Nou weet ik dat jij zo'n bakkie als ik rijdt, Raquel. Wat gaat erin? Benzine? Die... Benzine gewoon, ja. Nou ja als... En hij verstookt ook olie. Ja, daar heb je het al. Dus kijk, als ik aan de pomp sta, dan denk ik ook wel eens... zou best ideaal zijn, zo'n auto op waterstof. Een stuk zuiniger dan zo'n stadsautootje. Sterker nog, 100 keer zo zuinig. Zo zeggen de slimme koppen van de TU Delft over hun nieuwste ontwerp. U ziet hier beelden van de EcoRunner 12. Dat was het vorige model. Vandaag komt dus zijn opvolger, de EcoRunner 13. Die wordt gepresenteerd in de universiteit. Nog beter moet hij zijn, nog wat kleiner, maar wel indrukwekkender. Dat is de verwachting. Ik zei het al, het is een zuinige bak. De ontwikkelaars hebben er zoveel vertrouwen in dat ze binnenkort voor een wereldrecordpoging willen gaan. Dan moet hij de langste afstand ooit rijden op waterstof. Minimaal 2056 kilometer op minder dan 1 kilo waterstof. Ja, we mogen hem eigenlijk nog niet laten zien, maar we laten jullie wel graag een klein tipje van de sluier zien. Dat zie je hier. Een carbon wiel met extra efficiënte banden. En daarmee gaan we dus meer dan 256 kilometer rijden op 950 gram waterstof. Maar dat betekent wel dus dat we 3 dagen dag en nacht gaan rijden in deze auto om dat doel te halen. Waterstof, hè? Is dat nou de toekomst? Nou, we denken niet dat iedereen in een waterstofauto gaat rijden. Er zijn natuurlijk ook batterij-elektrische auto's. En we denken dat samen gecombineerd een rol gaat spelen in de toekomst. Rijden jullie eigenlijk al elektrisch? Nee, maar ik zou zoiets niet inkomen, ben ik bang. Ik hoop dat ze toch ook aan de oudere medemens denken. Maar zou je het anders wel overwegen als er meer een SUV achter? Als het inderdaad zo goedkoop is, ja, dan vind ik het wel wat natuurlijk. Ja. Jij, Bram? Nee, of ik elektrisch rijd? Ja? Nee, nu niet. Nee. En zou je een waterstofauto overwegen? Jawel, ja. Ik ben ook wel bereid om iets meer te betalen voor een wat groener alternatief. Ja. Maar goed, ja, die auto moet eerst op, toch? Ja, tuurlijk. Ja, dat is ook duurzaam natuurlijk, hè? Afrijden. Ja. Ligt een beetje aan de auto.